Hey, hallo, fijn dat je kijkt. In dit filmpje gaan we je iets vertellen over de kweekschool voor kleuterleidsters. Na de Tweede Wereldoorlog in de jaren 1950-1960 was er in Nederland een geboortegolf. Er werden toen heel veel babytjes geboren. Een paar jaar later moeten die natuurlijk ook naar school. En daarom werd er door het hele land nieuwe schoolgebouwen voor verschillende onderwijsvormen gebouwd. Dus ook in Apeldoorn. Dit gebouw is uit 1963 en het is de kweekschool voor kleuterleidsters. Zeg maar een soort school waar je kunt leren voor juf van groep 1 en 2. Op de kweekschool leerden de toekomstige juffen dat er in het onderwijs veel licht, lucht en ruimte moest zijn. Kun jij licht, lucht en ruimte terugzien in de bouwstijl van dit gebouw? De stijl waarin deze kweekschool is gebouwd heet ook wel poëtisch functionalisme. Deze bouwstijl kan je bijvoorbeeld herkennen aan het platte dak, de stalen ramen en deuren, heel veel daglicht in de ruimtes, maar ook de decoratieve details zoals ronde vensters, gebogen luifels en gevels gemaakt van glasblokken. De kweekschool is gebouwd in de vorm van een U. Binnen zijn niet alleen klaslokalen, maar ook een algemene ruimte, een grote hal en een fietsenstalling. Het gebouw staat om een mooie ruime tuin, zodat je lekker veel buiten kan spelen. Inmiddels is het geen school meer voor toekomstige kleuterjuffen, maar zit er het Koningskind kinderopvang. Tijdens de Tweede Wereldoorlog zijn er heel veel gebouwen verwoest. En tussen 1945 en 1965 werd Nederland opnieuw opgebouwd. Die periode noemen we ook wel de wederopbouw. De kweekschool is tussen 1961 en 1963 gebouwd. Tegenwoordig wordt het gezien als een gebouw dat bewaard moet blijven en daarom is het een gemeentelijk monument geworden. Maar ook de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed is onder de indruk. Zij hebben in 2012 dit prachtige gebouw als enige pand uit Apeldoorn zelfs opgenomen in de topselectie van belangrijkste gebouwen uit die wederopbouwperiode. In 1965 werd de kweekschool voor kleuterleiders officieel geopend. Kunstenaar Gabi Bovenlander, die in Apeldoorn woonde, kreeg de opdracht om speciaal voor deze school een prachtig kunstwerk te maken. Zij maakt op de muur een groot mozaïek dat goed laat zien waar het gebouw eigenlijk voor bedoeld is. Kun je het een beetje zien? Waaraan herken jij de functie van het gebouw in het kunstwerk? In het mozaïek zie je hoe kinderen hun handen uitsteken naar hun juffen. Het kunstwerk is inmiddels ook beschermd als Rijksmonument, net zoals het gebouw en de tuin.